Goed, iedereen welkom op de persconferentie na deze wedstrijd tussen KV Oostende en Agent, geëindigd op 0-0. Je passe la parole à l'entraîneur visiteur pour son analyse du match. Oui. C'est dommage qu'aujourd'hui, sur un terrain pareil, c'est deux équipes qui ont essayé de gagner les 3 points. C'était un combat de deux côtés. C'est dommage pour nous parce que même dans cette situation, on a eu des occasions plus claires pour marquer. Et dans un match que tu ne marques pas, c'est difficile de gagner. C'est notre problème pour aujourd'hui. Hein. Parce que niveau organisation dans la défense, c'est bien. On n'a pas encaissé de buts, mais il faut marquer pour gagner. Hein. On a eu des occasions en première mi-temps, Christophe qui l'a vu, on a eu, même j'ai attendu qu'on a eu un but qui n'était pas validé. Et aussi ils ont eu une occasion avec Berrien, qu'il a raté. Et deuxième mi-temps, c'était encore 3 occasions, Neto, Christophe et à la fin Petit Tennis. Ce sont des occasions que tu dois marquer. Si tu ne marques pas, tu ne gagnes pas. Mais peut-être c'est logique, c'est deux équipes qui ne sont pas en bon moral après la défaite dans les coupes, l'élimination dans les coupes. Mais quand même, de ma part, de mes joueurs, ils ont essayé tout pour gagner ce match. Comme j'ai dit, il faut marquer pour gagner. Nous, on n'a pas fait aujourd'hui. C'est ça. Oui. Je vous remercie. Frits, wij hebben nog niet gescoord. Nee, maar als ik het zo moesten we 1-4 verliezen of zoiets, denk ik. Dus nee, ik ben zeker niet ontgoocheld. Het was een mindere wedstrijd. Op voetballistisch vlak was het niet goed. Geen een van de twee, maar dat heeft zijn omstandigheden. Je hebt de wedstrijd van deze week en de vorige wedstrijden, want wij spelen toch al 4-5 weken aan een stuk, 3 keer in de week. Maar mijn jongens hebben dat weer op een fantastische manier gedaan. Veel overgave, veel strijd. Tegen een ploeg die toch wel fysisch vermogen en atletisch vermogen in de weegschaal ging brengen vandaag. En ik moet zeggen dat we in principe de wedstrijd altijd moeten doodmaken voor rust. Dat zijn kansen met de kwaliteit dat wij lopen en dat we altijd moeten afwerken. En dat is het minpunt dan vandaag. We hebben 3 open kansen, 3 keer alleen voor doel en daar maken we de wedstrijd niet af. Ik denk als we scoren voor rust 1-0 dat zou verdiend zijn. En dan heb je de kans met Laurent en Fouquet in de laatste 5 minuten. Waar dat je dan weet, dat is een gouden regel in het voetbal, je de kans niet afmaakt, krijg je nog steksel op de neus. Maar dat is dankzij Vono niet gebeurd. En dan kun je misschien wel stellen dat je vandaag 2 puntjes weggeeft tegen een ploeg die in principe, dat je zegt voor de wedstrijd, een punt tegen Gent, zelf thuis, na het zwaar programma is niet slecht. Maar je de wedstrijd terug ziet vandaag, dan kan ik een beetje de ontgoocheling, een beetje de bitterheid bij mijn jongens verstaan. En dat is positief langs de ene zijde. Waarom? Omdat ze nu al beginnen ontgoocheld te zijn. Als ze tegen ploegen zoals Gent punten beginnen te verliezen. En ze zijn dan ook al ontgoocheld. Dat wil zeggen dat ze grote stappen vooruit maken. En dat wil zeggen dat we in de goede richting zijn. Maar zoals ik zei woensdag, we moeten nog veel meer killer worden. En dan zullen we nog veel mooie momenten meemaken. Maar laten we nu die woelige periode afsluiten op een positieve noot. En ik vind de punt tegen Gent thuis gezien de omstandigheden niet slecht. En we zitten terug een stapje korter met behoud en dan blijft nog altijd het hoofddoel.